jongeman uit Bennekom vond in zijn tuin een vliegtuigbom. Hij nodigde zijn vrienden om het ding te demonteren. Op zijn begrafenis verscheen van de genoemde vrienden geen. Die lagen met versplinterd been, dat kwam door het exploderen. Zo gaan wij naar ons eindje toe. Je weet helaas niet waar en hoe, maar ach, wat doet er dat ook toe? O zielig. Op de overweg ging dikke mist, dus had de automobilist zich van tevoren vergewist en reed vol gas erheen. Geruisloos reed een dieseltrein, dezelfde tijd een heel stuk lijn. Ze bleken er gelijk te zijn, van marmer was zijn gradsteen. Zo gaan wij naar ons eindje toe. Je weet helaas niet waar en hoe, maar ach, wat doet er dat ook toe? O zielig. De sleeboot had een hele show en vorderde niet al te gauw. De stuurman bond toen met wat touw de veiligheidsklep stevig. Maar bij het schutten in de sluis vergat hij touwtje per abuis. De stuurman die kwam nooit meer thuis, de slag was nogal hevig. Zo gaan wij naar ons eindje toe. Je weet helaas niet waar en hoe, maar ach, wat doet er dat ook toe? O zielig. Een juffrouw bakte frikandel op een petroleumtoestel, maar plotseling daar ging de bel. Het was des buurmans gade. Het oudste zoontje hield par maand, vond juist de vlam heel interessant. En Sanderdag stond in de krant, verzekering dekt de schade. Zo gaan wij naar ons eindje toe. Je weet helaas niet waar en hoe, maar ach, wat doet er dat ook toe? O zielig. Een zekere brown Amerikaan wou met zijn fort het rijden gaan. Daar plotseling, daar bleef hij staan. Zijn wagen wou niet verder. Hij stapt terstond zijn wagen uit en kijkt in de benzinetuit. Een brandend peukje in zijn snuit. Zijn leeftijd 30 jaren. Zo gaan wij naar ons